Hoofdlaag is supergoed. Dus wat ik eerst wil zeggen, voordat we gaan laden, gaan we eerst ons paard leren leiden. Ik ga niet gaan laden met een paard op de trailer die je nog niet kunt leiden. Wat is dat leiden? Leiden is dat je zegt tegen je paard, ik wil dat je met mij meekomt en dat je focus, dat je aandacht hebt van mij. Vraag mijn paard, focus. Ja, goed. En ik blijf staan en ik wil dat hij ook blijft staan. En ik zeg, goed zo, dat is super gedaan. Was een vriend. En ik stap. Ik zeg, het is wel en hier? Ja, goed. Maar als je bij mij zit, is het zo van. Ik zal u wel begeleiden. We zijn hier niet alleen. Ja, super. We zijn hier niet alleen. Ik help u in die enge situatie doorheen. Dus ik vraag u meer. Het is wel iets meer aandacht voor mij. Dus dat is een paard die eigenlijk, voordat je zat, moet hem naar in laden. Dat eerst grondwerk moeten doen. Dus voor wie zegt, dat is voor u een goede tip. Eerst grondwerk, wat dat kan zien. Dus het is eigenlijk niet bezig met mij. Ja. Ziet, ik kan hier staan en mijn grond maken. Dus gaan we zien, als jij gaat, hoe doe je dat? We gaan kijken naar Clara. Stel u voor dat je paard er nu op gaat. Goed. Was hier wel een van de dingen? Iets supergoed, want we hebben daar veel mensen van hebben. Oh nee, ze doen niet goed. De zijkant van de raad. Ik vertel dat bij elke nego paarden die langs de zijkant van de raad gaan staan, dat is niet om u te pesten, dat is niet om je mee te werken, maar dat zijn paarden die gewoon willen kijken, die raad krijgen. Hoe stijl is dat? Ah, daar begint hij, daar eindigt hij. Ah ja, dat is ongeveer zo stijl. Oké, ik kan mijn voeten daar wel opzetten. Dus twee paarden gaan daarom. Ja, als je de zijkant op een raad klep. Een goede oefening daarvoor is, en daarom mag ik dat gerust nog doen, dwars over de raad klep lopen. Je ziet dat daar de voeding kan krijgen. Safira, ja. Je ziet dat Safira op ontdekking gaat. Hè? Je ziet daar wat kijken, van ik wil dat wel ontdekken die klep. Maar eigenlijk heb je dan nog niet veel mogen doen, langs die kant erover. Nu we gaan ons varen, alles wat we ze tonen, van ik wil dat proberen. We doen dat. Het één ding dat we niet doen, dat is als ze naar focus niet bij de trainer is. Dus mogen we nog een keer doen. En laat ze maar ruiken. Een paard dat begint te ruiken, alles te ontdekken, vinden we natuurlijk heel leuk. Dus we gaan dat aan. We gaan niet beginnen met dat hoofd omhoog te trekken als een paard aan de raad gaat komen. Iedereen weet dan natuurlijk voor paard. En trailer, dat is eng, je ziet dat, hè. Dat is zo'n enge ruimte waar die in moet. We schrijven van de natuur eruit, dat niet graag in. Omdat ze ook niet weten hoe ze moeten uitgaan. In de natuur gaan we recht door in. En in de andere richting, in het paard dan gewoon, we gaan die richting terug uit de trailer. Hier in de trailer gaat dat natuurlijk niet. Dus als in het wild gaat hij recht door in, draait zich en hij stapt weer terug. In het trailer kan hij hem niet draaien. Dus dan denk je, ja, ik ga daar niet in, want ik kan mij daar niet in draaien. En ik kan er dan niet meer in. Dus ik ga werken. Je kunt dat wel. Want er is iets dat je in het wild niet doet, maar dat wij nu wel kunnen aanleren. En dat is achteruit. Ja, super! Even focus bij mij in plaats van bij baasje. Goed zo! En ik gebruik voedselbeloning. Oké. Ik zeg tegen haar van kijk, ik vraag u, ik nodig uit. Ik ga niet verplichten, maar ik nodig uit om richting de trailer te komen. Maar zodra dat ze een klein beetje richting de trailer komt, maar dat voorgoed, ik focus me nu op de voorgoed, ga ik haar daarvoor belonen. Ze is naar beneden aan het gaan naar hoofd, dat is super. En ik ga haar daar ook al voor belonen. Een paard dat ze nog naar beneden doet, is voor twee dingen goed. Ten eerste, hij wordt daar rustig van. En ten tweede, hij ziet tenminste de laag. Als zijn hoofd omhoog staat, dan zit hij erin. Dat zal je vragen. Ja, goed. Super. Dus als je paard dat doet, dan beloon je daar je paard voor. En eigenlijk zeg je nu tegen je paard, ik vind het goed dat je met je neus naar beneden gaat en dat je kijkt waar je voeten moet zetten. En je paard zegt, oh, die snapt dat. Die vindt dat goed dat ik dat het doe. Dus ik ga nu terugvragen. Ik probeer maar terug. Ja, goed. Dat is super. Nu zeg ik tegen mijn paard, hoe gaan wij achterom op? Nu nog zo naar beneden. En gaan achteruit. Ja, goed. Zo. En dat paard zegt, oh, wat is een beloofd. Dat is gewoon mijn twee voeten erop zetten. En ik kan er weer aan.
Gut, so super. Ich frag mich, drauf war, Mama doof war. Warum er doof war? Wir sind irgendwie fahren gekommen und drehen aufs Dorn, ne? Mal grüßen, schön drauf fahren, auf der Hof, von Hostad, bis da jemand der Trecker von mir, wie so noch drauf. Das hat wieder gepackt, noch nie mehr auf der Hof, seine Rücken hoch. Ich habe so von der Radklepp, er muss das auch nicht probieren, dass das Ziel auf der Wald von der Radklepp. Terwijl als je nu je rug bol maakt en je gaat zo van de laadklep, ik weet dat voor jullie nu gezegd is, maar als je zo van de laadklep gaat, kun je veel beter jezelf in balans houden. Dat is natuurlijk voor paarden ook zo. Dus we hebben ze aanleren van altijd achterwaarts naar de hoofd laag van de laadklep. Ja, super! Goed! En in geloon. Dus ik vraag me eerst hoofd laag, nog niet achteruit. En je ziet dat ze direct al in zijn tegenvertrek. Dus die krijgen ooit geweest bij paden. Is er waarschijnlijk ooit iemand geweest die er een keer getrokken heeft aan haar hoofd. Dus ik ga nu weer vragen. Hoofd laag. Voetjes naar voren. Ik beloon haar voor die stap naar voren. Ik ga wel haar hoofd laag. En we gaan samen van het trainen. En het is dat samen dat voor veel paarden uitmaakt of ze met jullie gaan of niet. Als ze het alleen moeten doen, iets dat ze schrik van hem, dan gaan ze zo makkelijk niet gaan. Als ze zegt, we gaan dat samen doen, stap voor stap, gelijk dat je kindjes iets aanleert, dan gaan paarden veel rapper overtuigd zijn om dit te werken. Plus dat paard, die gaat één stap op de raadklep zetten. Ik vraag er aan weer af, want wat dat veel mensen doen is, ja, er staat er al mijn ene voet op, nu nog een voet. En dan gaat dat paard weer, ja, wanneer mijn best aan doe, als ik er één voet opzet, dan moet ik twee voeten opzetten. Dus dat paard is aan het niet meer doen, want anders moet er weer twee voeten op zijn. Dus ik ga weer uitnodigen, de raadklep. Langs die kant mag ook, dat heeft hij al gedaan in de kop. Hè. Alles wat dat paard al gedaan heeft, ja super! Dus hier ook, hij biedt jullie zelf aan of zij, biedt zelf aan naar de neus laag richting de tweede. Dus als ze dat doen, dan gaan we belonen. Dan gaan ze zeggen, ik begrijp u. Je hebt mij getoond dat je interesse hebt en ik heb dat gezien. En ik vind dat tof. Ja, interesse in mijn voerzak, ze kunnen ook natuurlijk. Hoofd laag houden, dat is belangrijk. Goed. We gaan dan nog even doen. Herhaling aan zeer kleine stappen. Heel belangrijk, hoofd laag. Eerst hoofd laag. Je gaat zien, hoe meer dat je paard je hoofd laag doet, hoe meer dat ze naar voren gaan doen. Hoofd laag. Ja, goed. Super. En ook zeggen tegen je paard dat goed is, want jij weet niet maar waar dat paard goed is. Overlaag, ja goed. Dat is de eerste stap. Tweede stap is overlaag en de stap naar voren. Dus ik vraag, overlaag. Als hij dat doet, als hij begint tegen te trekken, dan wij niet nog gaan tegentrekken. Waarom geef ik nu geen goedse beloning? Dat, omdat hij niet blijft staan. Ik wil op zijn minst dat hij op de laatste kant blijft staan. Dus ik vraag erop, ja goed. Kijk, en ik ga er weer af. Dat is voor mij niet goed. Hij mag erover, hij mag proberen te straffen aan die, hè. Dus ik ga nooit straf gebruiken. Hè. Ik zeg tegen dat paard, als jij dat nodig hebt, dan doe je 10 meter over te gaan, dan doe je dat maar. Als dat voor u helpt om zeker te zijn, dan doe je dat maar. Ik ga dat gewoon allemaal wat langer duren. Maar dat is zijn recht om de dingen dat hij nood aan heeft uit te proberen. Maar het is ook mijn recht om te blijven vragen, zo'n aangaandebagger met twee voeten opkomt. En enkel als hij antwoord op mijn vraag, ga ik hem belonen. Op de andere dingen die hij zelf uitprobeert, ga ik hem niet straffen, ga hem niet tegenhouden, maar beloon ik hem ook niet. En ik doe weer over naar beneden en stap achteruit. Ja, super. Overlaag, ik beloon eerst. Overlaag, dan gaan we weer af. Dat paard wil na een paar keer weten, als ik erop ga, mag ik er achter weer af. Nu, ik ga natuurlijk niet blijven volhouden. Als hij dat zo een keer of 10 gedaan heeft, ga ik 3 voeten op de laatste plek leggen. Dus ik ga nu weer, voilà. En ik ga nu ietsje verder staan. Ik ga nu weer overlaag, ja, goed zo, super. En ik zeg, kijk, vanuit die positie gaan we er nu weer af. Overlaag, heel belangrijk. Eerst overlaag en dan nog pas af. Ja, super. We gaan dat nog even proberen. Ik geef een klein beetje druk. Een klein beetje suggestie geven om te komen. Hij gaat achteruit, hij gaat geen druk in. Ik ga niet gaan tegentrekken. Ik zeg gewoon, hij mocht naar daar gaan. Maar ik ga u niet
Ja, dann drück nie los. Ja, gut. Rückkehren bitte nach Hochlage. Ja, das wäre jetzt eine Rapsungsdoppel. Also kein Problem, kann nicht an die hinhauen. Wer macht bei mir den Rapsungsdoppel? Das sehe ich, dass wir das auf der Rapsung haben sehen. Und natürlich hat er wählen den Tät verliessen. Durch den Tät zu nehmen, dann nach der Langhand zu trekken und forcieren. En hem te overhaasten. Zolang dat je paard er niet uit zichzelf opgaat en niet in volle vertrouwen op een trainer gaat, dan gaat hij ook een paard hebben dat niet rustig staat tijdens het vervoer. Dus ook hier weer, ik wou de druk een beetje naast zoeken. Nu beloon ik haar, ook als dat hij met twee voeten belaagd had, en had ik gezegd, we gaan haar niet meer belonen voor twee voeten. Maar omdat ze er zo vlot op gegaan is en langs voor. Dat is weer een stap naar in de goede richting. Gaan we kijken, omdat ze... Ja, super. Dus nu is haar hoofd weer naar beneden. Dus ik zeg, dat was goed gedaan. Je hoofd naar beneden. Ze toont dat ze rustig is. Dat vind ik goed. Ik geef hier een klein beetje druk. Maar als ze een klein beetje naar voren komt of haar hoofd naar beneden doet, dat zijn twee dingen die ik wil zien. Dus nu gaat ze een klein beetje naar hoofd naar beneden, maar dan niet genoeg. Ik geef een klein beetje druk. Op het moment dat ze een van de twee dingen doet, ga ik belonen. Als ze achteruit gaat, ik hou de druk aan. Dus ik laat de druk niet los. Maar ik hou aan, ook al gaan ze tot geen op het einde van de piste, ze raakt niet van hun druk af, alleen door naar voren te komen en dan laat ik hun druk vallen. Plus, ik ga nog meer belonen. Vragen dat weer af. Zodat ze leert, als ik een stap in de goede richting zet, mag ik er weer van de laadplek. Vragen dat weer op. Ik ga een klein beetje druk gebruiken, iets meer bij haar. Goed. Waarom zeg ik iets meer druk? Omdat ik nu bij haar voel dat ze eigenlijk zo vlak kan. Ze heeft het nu een paar keer gedaan, maar toch deze niet. Dus voor mij is dat bewijs dat ze zeker kan, want ze heeft het al gedaan, maar dat er iets anders speelt. Dus ik gebruik iets meer druk om te zeggen, ik weet het eigenlijk echt wel, dat je erop moet. We mogen natuurlijk niet blijven hangen bij die fase van twee voetjes vooraan. En nu staat ze direct al wat verder naar boven. Dus ik ga haar belonen, zolang dat ze nu echt in blijft staan. Om het onderscheid te maken van hier in een trailer krijg je voer en uit een trailer krijg je niks. Dus om hier gaat ze wat kiezen voor in de trailer te komen. Hoofd laag, achteruit, oké. En ik vraag haar nog een keer. Een beetje druk zetten, iets meer druk, nog iets meer druk, nog iets meer totdat ze komt en ik laat hem druk los. Ja, en ze draaien daar, weer een stap in de goede richting. Super! En ik beloon. We gaan haar weer afvragen. Hoofd laag. Daar zijn ze nu al ondertussen. We gaan achteruit eraf. Heel belangrijk, heel rustig. Gaan we eraf. Ik ga haar nog een keer naar voren te komen. Ik begin met een beetje druk. Iets meer druk. Nog iets meer druk. Ze gaan weer langs opzij komen naar mag. Iets meer druk. Nog iets meer druk. Goed. En ik ga nog een klein beetje meer vragen. Iets meer dan daarnet. Altijd kleine stapjes bij. En ze gaan nu achteruit. Ik wil gewoon een druk meer aan. Zodat ze niet leert van als ik achteruit ga, gaat een druk weg. Dus ik hou de druk aan. Totdat ze naar voren komt. En dat heeft ze al gedaan. En ze heeft vanuit de positie heeft ze al op de laadklep gestaan. Dus nu zegt ze mij van die druk is te veel. En ik zeg ja, maar ja, komt dan gewoon naar voren. Heb ik het al gedaan? Voilà. Ze komt naar voren en zegt, moet je schuip zeggen, ja, ik ben gekomen omdat ik mij een beetje geforceerd heb en niet omdat ik er zin in had. Maakt nu niet zo goed uit. We gaan nog iets meer proberen te draaien. Nou, we gaan opnieuw. We gaan dat gewoon volhouden. We gaan ons vragen blijven stellen. Ja, super! Nou, we zeggen tegen haar, nu is het goed. Nu staat er maar die hoofd toe. Die hoofd laag. Ja, super! Dat is goed. Alleen een stap naar voren. We gaan ook niet te veel gaan. Eén stap naar voren, een klein beetje druk. Heel klein beetje. We gaan zien wat ze zegt. Want als ze nu zegt, is, nee, ik wil niet, ik heb te veel druk. Ik wil er niet op. Ik zeg dan wel, ik heb geen druk niet voor. Ja, super, ik heb een druk. En ik geef een goede bedoeling. Heel belangrijk nu. Hoog naar beneden. En achteruit. En rusten achteruit. Niet sporen, hè. Maar rusten. Hoofd naar beneden, ja super. Ja, goed. Terug aan de laadklep, heel goed.
Hoofd naar beneden, dat is al goed. En ik vraag focus. Als het paard zo aan rondkijken is, probeer dat te vermijden. Hè. Als het paard de focus niet bij u legt, praat de focus niet bij u. Ik vraag weer hoofdvraag, want anders gaat dat niet. Eerst die hoofdvraag en dan een stap naar voren. Ja, goed. Gaan we door. Hè. Dat was maar een klein stapje, maar dat is een klein stapje in de bestand. Als we weer een keer halen, eens kijken. Dat is een uur, ja. We vragen weer een stap naar voren. Ja, super. Goed, zo. Hoofdvraag. Dan gaat hoofdvraag terug achteruit. Ja, super. Je ziet ze aan het klikken en kouwen. Je weet wat dat wil zeggen bij paarden. De paarden willen dan wel zeggen, ik heb het begrepen. Begrijp u, ik heb het niet bij. En hier is het van aan de kast. En ik ga nog een keer belonen. Want nu staat ze rustig. De eerste keer maar goed op de laatste net. Stond ze zo iets meer van, ik wil het liefst er al mogelijk van af. Dus elke minuut dat ze nu opstaat, ben ik oké. Ze gaan nu zelf terug achteruit. Nee, ze gaan vooruit. Goed, zo super. En omdat ze nu vooruit gaan, is het maar een goed beloning. Maar ik ben nu degene die aard terug gaat. Af. Probeer altijd te maken dat jij je paard terug afvraagt. Niet dat je paard initiatief neemt, maar beslist wanneer dat hij van je gaat. Dus ik vraag aan u weer minstens twee voeten erop. Ja, super! Nu heb ik al bijna niks moeten van drukken. Dus ik beloon het dus. Probeer. Twee, drie, vier. Goed zijn beloning geven. Mijn zakje dicht doen. Mijn hoofd naar beneden. En we gaan samen rustig weer vatten. En ik herhaal mijn vader. En wat gaan ze doen? Ze gaan ruiken. Ze gaan kijken wat ze aan voeten wil zetten. Ik vraag focus naar mij. En ik laat er even nadenken. Ik ga nog niet gaan trekken. Ik laat dat nadenken. Dus ze mag ruiken aan de trailer. Dan doen we dat naar mij weer een keer. En ik wacht. Ze is aan het nadenken. Dus ze is niet niks aan het doen. Hè? Ja, goed. Super. Maar ze is flink. En weer belonen. Ja, goed. Ik heb je weer mijn supervoet naar boven gezet. Uit zichzelf. Zonder dat ik gevraagd heb. Dus ik beloon haar weer. Dan gaan we ook weer samen af. Ik wil niet dat zij beslist wanneer dat ze eraf gaat. Ja, goed zo. En ik vraag weer. Kom er mee. Ik vraag wel focus. Hoofd naar mij. Ja, goed zo. En ik wacht. Wel focus. Ja, goed zo. En ik wacht. Ze kijkt naar boven. Kan ik dat wel onder? Ja, hij kunt dat. En ik wacht. Ze is aan het nadenken nu. Ja, hoofd gaat laag. Dus dat we zeggen dat we voeding gaan bewegen. Als een paard zijn hoofd naar beneden in de bedreden lagen, gaan de voeten in beweging komen. Ik ga weer een klein beetje druk gebruiken om mijn vraag te versterken. Ik vraag het haar om te komen. Als ze niet direct antwoordt, dan ga ik iets te verder vragen. Door gewoon een klein beetje spanning op mijn touw te zetten. Niet veel, een klein beetje. Je bent weer terug naar de kou. Ja, goed zo. Super! En dan komt ik bijna op dat derde. Voetjes erbij. Ik ga weer belonen. En weer. Dan zeg ik nog een goedse beloning. Dan ga ik weer naar boven gaan beginnen. Dan ga ik weer dat ze eraf gaan. Sommige mensen zouden zeggen, helemaal langs de zijkant eraf gaan. Dat is toch gevaarlijk als ze daar maar één boven gaan gaan. Maar een paard springt soms een meter hoog van mensen naar de schip. Van een trailer maatklap van 30 centimeter als ze zich gaan trainen. Ja, super! Dus nu heb ik helemaal niets gevraagd van druk. Ik heb gewoon mijn vraag gesteld door zelf in een trailer te gaan en ze volgt. Het is ook veel rustiger dan in het begin. Omdat ik haar begeleid, ik laat haar niet alleen in haar angst en in haar onkunde om in een trailer te gaan. Ik hou die hoofdvraag als je eraf gaat, dat gaat niet makkelijk. En daar blijft ze zelf al achter staan. Ze begint al te denken, ja, maar moet er weer af voor de reop voor die snoep. Zou ik misschien niet erover op blijven staan. Ik vraag haar weer de focus naar mij. Ja, goed zo. Ik ga nog niet direct gaan drukken op touw zetten. Ik ga gewoon de focus gaan. Ja, goed. Klein beetje focus. Klein beetje druk. Klein beetje mijn vraag versterken. Dus aan het nadenken doen. Aan het nadenken wat ze gaan doen. Ja, super. Oké, goed zo. En dan gaat dat derde goedje. En je ziet dat dat heel stilletjes aan, stap voor stap is, dat dat paard vertrouwen krijgt in het leven. Weer beloning. Weer. En ik
zeg hierna dat ik het super gedaan heb. Ik mocht ook naar de leerlingen en ik mocht er weer af. Dus dat paar ben ik nu te beseffen, elke stap dat ik meer verder gegaan ben, heeft mij iets opgebracht. Heeft mij een stuk opgebracht en daarachter mag ik er weer af. Dus ik ga weer. Eerst. Ja, super. Nu ga ik niet beloven, hè. Dus nu, ze heeft daar juist drie voeten op de laadklep gezet. Dus ik ga nu wachten totdat ze de derde voet erbij komt. Want als we nu zouden belonen, dan belonen we gewoon een stap. Ja, super. Dan belonen we eigenlijk niet voor de stap die ze af kan. En we moeten eigenlijk altijd verder gaan. We willen niet blijven langer in die ene fase van die twee voeten erop. Dus ik beloon. Ze staan nu al weer aan de voorvoet. Voor de trainer. Ja, goed zo. Dat was weer een stap naar voren, want dat had ze dat juist nog niet gedaan. Dus ik heb haar daar weer voor beloond en ik heb gezegd, oké. Als je het oké vindt, als je het goed doet, dan moet je er daarna weer af. Het is juist omdat ze weet, als ik het goed doe, mag ik er daarna weer af. Dan moet je weer paard juist om erop te gaan. Nu is dat kijken met een trainer. Ik laat nu weer. Dus ik laat daar ook kijken. Moest ze er nu weer verder op gaan? Ze mag, maar ze moet ook niet. Oké. Laat de focus weer maken. En we gaan zien. We gaan daar weer afgeslagen nadenken. Dus dan gaan we denken wat dat kan doen. Ja, super! Maar chique flinke. En dat is weer een stap naar in de goede richting te staan. Want je bent vier voeten op. Het belangrijkste is dat ze zelf op gaat. Je ziet dat ik nu geen druk meer moet gebruiken. Ze volgt bij zichzelf. Ik zeg dat. Weer goed gedaan, hè. Weer al een stap in de goede richting. Je wordt er weer een keer af. Hoofdje laag houden. Hoofdje laag. En we gaan ook onderweg ons paard een keer belonen in het afladen, want veel mensen hebben daar niet veel aandacht voor. Maar we gaan ook in het afladen een keer zeggen tegen ons paard, ik wil dat je naar mij kijkt om te beginnen, je hoofd aan doet. Hallo, hallo, ja, goed. En een stap achteruit. En ik wil dat je hier blijft staan. Ja, voilà. En we gaan naar beneden. En proberen op die manier ons paard veel meer onder controle te hebben. Dat wij eigenlijk beslissen waar ons paard zijn benen zet. Ja, maar super, maar zo flinke mette je bent. Mooi, ja. En ze is weer verder. Waarom? Omdat ze weet dat ze hier snoepen krijgt en dat ze direct er weer af mag. Natuurlijk, als je zou zeggen, ja, ze staat er nu al zo ver op, we gaan haar een beetje forceren voor de hand op te gaan, dan gaat ze de volgende niet zo ver kunnen gaan. Hoofd laag, neus naar beneden. Neus naar beneden, ja goed. Dat is noods naar voer lokken, haar hoofd heel laag blijven. Anders gaat ze een kabel af. Ja, super. We gaan haar achter laten pauzeren en terug een keer maar Clara overnemen. Want ze heeft dat nu super goed gedaan, dus we moeten naar rondstappen. Het is altijd beter om in kleine periodes met je paard te werken. En zeker als ze een goede stap eruit kan, zet ze dan even weer op de wei aan. Met de hele laden dan twee uur bezig. Dus dan laat ik kijken hoe dat hier maar aan is. Op het eerste geval al. Focus hebben op mij. Op richting mij te komen. Ik ga ook wat plaats geven, want als je natuurlijk veel mensen staan hier en ze vragen naar een paard, dat ik tonen, op de laagklep op te staan, maar ze staan zelf in de weg. Ze staan kom, maar ze staan in de weg. Dus probeer ook wel voor je paard plaats te maken om op de laagklep te gaan. Ja, super, ik was zo flink. Mooi, ja, super. Voilà, ik beloon. Haar hoofdje laag. Ze is aan het kijken of dat ze er zou ingaan. Natuurlijk mag ze dat, hè. Als ze zegt, als ze nu zou beslissen om erin te gaan, kan ik haar tegenhouden. Maar ik wil wel één ding, als dat ze haar hoofd laag houdt. Dat is goed. En ik ga haar weer eraf gaan. Hoofd laag houden, hoofd laag. Ja, goed. Dan is ze aan het twijfelen dat ze helemaal zo af gaan of niet. Ik ga hem voor de laadklep zetten. Ik ga hem vragen om te draaien. En we gaan zien. Want als ik antwoord op mijn vraag, dan kom ik tot hier. En dan tussen. Ja, super! Goed. En we belonen. Ik wil ook dat ze leert. Ze moet blijven staan zodat ik haar hier beloon. Dat zij niet meer beslist van eraf te halen. Want dan hadden we die paar die op de laadklep, die op de trainer gaat. Een hap nemen uit hooi of uit de redding die daar staat, en dan hap weer van een trainer voor een opleiding. Dus ik wil dat mijn paard hier blijft staan totdat ik haar vraag om eraf te gaan. Ik ga hier hoofdlaag. Ja, goed zo. Hoofdlaag. Als hoofdlaag is, gaat
proberen naar voren. Aha, super! En ik beloon. Ga wat doen weer, ga wat super goed gedaan. Ga de snoepje gekregen, ga daarna mogen mee. De paard natuurlijk zegt, wil er niet af? Ja, naar een ander kraal en de trainer laat op doen. Want dat hebben we ook vaak, hè. Mijn paard al op duur graag van mijn trainer staan. Ja, super! Goed zo, was het kleedje. Maar ik nee, kan het moeilijk zo ertussen gaan kruipen om te zijn. Dus ik beloon haar daarvoor. Ik vind dat super moedig van haar. Als ze dat wil doen, ik vraag haar hoofdlaag. Want hoofdlaag beweegt de benen van het paard. Dat weten we ondertussen al. Ja, super. Ze kijkt weer wat ze haar voeten moet zetten. Maar ze moet wel hier blijven kijken. Eva. En ik wacht. Dus nu ook weer. Ze gaat eraf. Ik ga haar niet gaan straffen. Moet ik weer afronden. Ik ga haar niet gaan...